op de Snijs, 28 december. Hier in het Smellenhuis. Het muziekfeest tussen Christen en Nij. Jawel, weer op Nij. En we hebben schitterende bands hebben van hem. We hebben Jack Bottleneck, we hebben Hoppa, we hebben de Wooden Moons, we hebben de Ment en de Roekers. De Zaalroekers. Het wordt weer een groot feest. Hier op de Snijs, 28 december in het Smellenhuis. Ik zou zeggen, ga er al herinneren. En van der Meij, hoe laat begint het alweer? Ik zie je even de microfoon, ja. 4 worden de doorlos en ja, we zijn bij de mensen klaar. En dit is wel speciaal dit hier, want wij staan dit hier in december 20 jaar. Dus wij doen ik wat extra van het Smellenhuis. Dus zo zeggen, komt allen. Welkom. We should have known sound of it.